En waar gaat dit nou naartoe? De wijd? Deze, die werd ook overgemaakt. Deze ga je dadelijk ook op de buurmachine. En dan wordt er bloem van gemaakt. En wat we nu mee bezig zijn is een kwartier pannenkoek mee aan maken. Dus er wordt nog van alles onder gemixt, onder andere boekwijd meel. En verkoop je dat hier aan de meulen? Dat is een winkeltje, ja. Oh, dat is ook een winkeltje? Oké. Hey, en dan kijk je naar streekproducten, groothandelaren en waar komt het graan vanaf? We proberen het zo kort mogelijk uit de buurt te houden. Dus wie de speld bijvoorbeeld, dat is de Kollenberger speld. Hier in Meer zit een biologische boerderie die lokaal teelt. Dus in feite wordt hier hartstikke biologisch gewerkt? Dit is niet biologisch. Dit dan niet, maar het is eigenlijk biologische boerderij? Ja, de normale veuren en het gaat ook weer allemaal, eigenlijk gaat het weer allemaal her terug. Hey, even terug naar dich. Dit gaat al heel lang geleden had zich al die fascinatie voor meulens, hè? Wat weet ze er nog van den tijd? Wat weet ze er nog van? Nou, als ik op een lagere school kan ik me herinneren dat ze bij de bekker kreeg ze van zo'n bouwplaat, dan hebben ze dat geloof ik. Hij kostte van papier uitknippen en in één vouwen en dan kostte ze mulken bouwen. En nou, daar had je de hele vensterbank voor staan met die mulkes en dan moest de raam natuurlijk open, dan moest het natuurlijk windje van dat je weg rijden. Ja, dat soort gein, hè. Zo is het dan was, ja. En dat is nooit meer weggegaan eigenlijk? Ja, dat is eigenlijk nooit weggegaan. Maar wie ver ging die passie voor meulens? Ging ze ook erop uit om meulens te bekijken overal in de... En aanzichtkaarten verzamelen. Het klappers vol naar toe slikken, ja. Toen dus er eigenlijk niks meer met, maar ja, zo is het allemaal begonnen. Nou is deze meulen natuurlijk heel bijzonder voor dich, maar nu nog eens een hele bijzondere meulen. Was ze best geweest? Ja, in Nederland zijn eigenlijk alle meulens bijzonder. Ze hebben allemaal een eigen verhaal. Dus je kan ze voor elke meulen die er nog is, wel een bijzonder verhaal vertellen. En hier in de buurt, die gemeente Leudal, hebben ze nog hele bijzondere meulens in huis staan. Een 16 kant, waar er voor zover we weten maar één in de wereld van is. Waarom is er maar één van in de wereld? Ja, er is maar één in de wereld van overgebleven. Oké, van dat type? Van dat type. Ja. Van wanneer is deze meulen? Deze is van 1900, dus een vrij laat gebouwde meulen. We hadden in Roggel 2 meulen staan, van smeeds en van raammakers. En in 1900 is hier dus nog een meulen gebouwd, voornamelijk omdat hier de Widdond was. En die van Rutte die dacht van, oh, dat kunnen we door 5 mijlen naast zitten. Hier in het dorp vonden ze dat trouwens niet zo'n goed idee, want die vonden dat maar ongewenste concurrentie. En die zijn toen direct hier neven. Dat gebouw, dat huis hier wat hier ligt, ja. Dat is een stoommeulen geweest. Dat is in hetzelfde jaar gebouwd als dat hier de windmeulen is gebouwd. En dat was puur om deze kapot te concurreren. Op enkele tientallen meters. Ja. Maar dat is, dat is toch wel zeggen, stoommeulens die waren niet zo efficiënt. Nee, dat zei ze net, ja. Voor het gebruik in deze omgeving en dus heb ik dat niet lang doorgehouden. Wat zit hier boven nog? Hier draai je de steen. Hier is het gangwerk. Oh, dat is altijd leuk. Ja, kom hier. Succes, hè. Kijk, hier zit de tafel dus in. Kijk, als Mulder vlucht ze naar boven. Fantastisch! Ja, hier vult ze en preuzen wat voor geweld dat er in omgaat. Hè. Je kan zulke filmpjes laten zien aan mensen en als ze dat dan op een telefoon of op een tablet zoeken, dan denken ze, oh ja, het drijft. Maar als ze hier staat en je zoekt dit geweld, dan kan ze niet meer zo liggen. Je moet ze echt staan. Maar overal in het gebouw, ook toen we net onder stonden, vul ze het geweld, de kracht van de meulen, hè? In alles, in de moren, in de vloer. Het gebouw beweegt ook, hè. Het is dan met kalk gemetselde grond. Dat kan gewoon bewegen. En dat vul ze ook, ja. Ongelooflijk. Liet het gebouw er niet van, dat er altijd beweging is?
In die zin van moesten onderhoud plegen, moesten controleren. In het metselwerk niet. Natuurlijk, de houten delen, ja, die hebben we allemaal. Nu is het, nu is het geen druk log. De winter is voorbij. We merken dat nu wiggen, die moeten we gewoon, alles is opgespiekt. Hè. Ik zie het, ja. En dat is om wielen te kunnen centreren. Maar die spieren die moesten nu al langs in de gaten gaan haaien, want door het druigerweer van de relatieve luchtvochtigheid kunnen die los in zitten. Dat zijn van die dingen voor nu de komende weken op zal ik moeten letten. Dus af en toe moesten we nog eens een keer een klap opgeven. Mitch, heb je gezien? Wat is het? Hé, daarboven die spier. Oh, gezien. Had je gezien? Kijk, had je Jezus ook gezien? Nee, hé, kijk toch. Door de trillingen is Jezus zijn vuurtjes op kwijt. Oh, Germ. Jezus had geen vuur meer. Is die plek bewust gekozen? Niet dat ik weet. Het hing al zo lang als het niet kon. Ja. En dan heeft ze nog één. Is dat de laatste verdieping? De ene laatste. Dan heb je de kapsel. Ja, de kazanne komt dus wel eens. En we zullen er nou niet naartoe gaan, maar wat zit hier dan nog boven? Je hebt hem zo, daar hing het zogenaamde luiwerk. Dus hier halen we alle segmenten naar boven. Ja. En die kun je natuurlijk ook op windkracht naar boven toe en op zwaartekracht naar onder. En daarboven is gewoon in dezelfde hoe dat is, in de kapkets komt. Dus het draaibaar gedeelte van de molen, hoe de as in ligt. En met dat luiwerk zou ze in feite, in plaats van de trap, zou ze ook als een soort van lift naar boven kunnen, hè? Ja, wie klein waren deden we dat ook. We stoken er een stekje door en dan gingen we op dat stekje zitten en dan kost ze naar boven. Fantastisch. Ja, maar dat is allemaal nog operationeel? Ja, anders kregen we hier niks boven. Hè. Heb je gezien, Mitch? Het luiwerk. Dat is allemaal even simpel als goed trappen. Dat is de lift van de molen. Je gaat zitten, je wordt geborgen met een tuikje in de vloer. Dus wie simpel kan ze het maken. En dan loopt het met. En dit is een rond gewoon touw, dan kan ze hem nog met de hand bedienen. Hè. Onder zijn onderste hier nog een raad. Nee, de hink gewoon. Dat gaat dus. Alleen die boven hink gewoon. Oké. En als aan die touw trekt, dan liggen die schief er bovenop. En met die touw, geen wiel, op dat grote wiel. En dan gaat het omhoog. Ja, honderden jaren oud en natuurlijk nog. Hè. Mooi, ja. Ja. En nou is het vandaag, is het zaterdag. Als mensen hier nou toevallig langskomen, zoals wij, zijn die altijd welkom? Ja? Streamerslie is altijd welkom, ja. Ja, kijk voor hier ons ding en ik vind ook dat hier iedereen van moest laten metgenieten. We hebben er vakken zijn opgebouwd en dan moest iedereen in laten metgenieten. En dan heb je mensen die vinden dat geweldig interessant en dan heb je mensen die boeit dat niks. Maar ja, vooral de mensen die het interessant vinden, loop je gerust binnen. Lolly voor de kids. Lolly voor de kids. Dus daar kijk ik naar Lolly voor terug. Ja. Ja, voor het kind wat nog altijd in ons stikt. En nog een vraag, waarom wilt geen Mulder weer, hè? Omdat ik die techniek zo schoon vind. Ik ben via een kennis ben ik hier gekomen. En ik sta versteld van honderden jaren oud en het werkt allemaal. Ja, ik heb zelf op een kraker gewerkt. Wat is dat? Sabiek, die samen op een kraker. Oh, de nafta-kraker. Ja. En dat is honderden jaren oud en het werkt eigenlijk perfect. Hè. Daar heb je alleen maar kloterieën. Hè. Wat leuk, dus je hebt eigenlijk van huurmodern, van hypermodern, ziet je Modern. terug in de tijd Ja, gegaan. ja. Ik vind je magnifiek, ja. Chic. Hey,
en de ganse dag in het stuf werken? Ik word daar nu, hè. Dat is de moeilijke vraag. Nou ja, dat stof allemaal, is dat gezond? Ja, dat is natuurlijk, nou, dat bekkers, hè. Je hebt die bekkersziektes, hè. Die raken geïrriteerd van maar dit is organisch materiaal, dus het kan verteren. Dat is niet wie steenstof of zo. Hè. Maar dat kan ze inderdaad geïrriteerde longen van overhaaien. Ja. Eet ze zelf nou alleen maar brood van die eigen meel? Oh, wel, ja. Veel? Wordt er echt toen zo'n brood gebakken? Oh ja, ik bak er altijd, ik kan er 3 in de oven. Die snijd het en direct klein en die gewoon in diepvries in. Dan kan ik bakken wanneer ik er zin in heb. En die bakt ze zelf? Ja.